allemaal en welkom terug bij de Belgian Games. Vandaag ben ik hier met Snapshot 15W37A. En vandaag ben ik hier met uitleg over de nieuwste Snapshot van 1.9. En dat is namelijk met het verschil van vele dingen. Namelijk de gouden appels zijn vernieuwd, de banners zijn ook volledig vernieuwd en er is iets nieuws met namelijk bogen. Dus waar ik als eerste ga over hebben zijn namelijk de gouden appels. En die gouden appels, als je als eerste de gouden appel at, ik ga deze eerst eten, kreeg je normaal vroeger een generatie van meer generatie en absorptie kreeg je 2 in plaats van 1 wat nu zo is. En dat is dus eigenlijk een groot verschil, vooral voor de mensen die gouden appels veel hebben. Oké, dan ben ik hier met de tweede gouden appel en dat is eigenlijk de Notch Apple. En de Notch Apple is ook een stukje veranderd, want namelijk zoals je kunt zien heb ik heel veel gele hartjes bijgekregen. Generatie 2, absorptie 3 of 5 of ik weet niet hoeveel dat is. Je ziet dat ik heel veel hartjes hier van onder heb. Ik heb Resistance van 5 minuten en Fire Resistance van 5 minuten. Nu, de Resistance en Fire Resistance van 5 minuten was bij de vroegere Minecraft ook zo. Maar de absorptie is volledig veranderd, net hetzelfde als met hetgeen wat hierboven stond. Dat was ook volledig veranderd, dat is namelijk in plaats van 1 was dat 2 geworden en dit is van 2 naar 4 gegaan. Oké, en als volgende ben ik nog bijgekomen bij het zwaard, houweel en de bijl. Deze 3 items zijn eigenlijk namelijk een beetje weer veranderd ten opzichte van vroeger. Als eerste het zwaard en bij het nieuwe, bij deze snapshot van 15W37A, heeft het zwaard een damage van 7 en een snelheid van 1.6. Dus als we deze eventjes pakken, dit zwaard is dus iets sneller geworden ten opzichte van de vorige, want de vorige had een damage van 7 en een speed van 1.45. Dat betekent dus dat het zwaard een beetje sneller is geworden ten opzichte van de vroegere snapshot. Als volgt hebben we de houweel en het houweel is ook een beetje veranderd. Ten opzichte van vroeger was de damage 5 en de speed 1.5, maar nu is de damage ook 5, maar de speed is 1.2. Dus deze is zelfs trager geworden en zou je dus ook niet echt gebruiken om monsters zitten te mappen. Als laatste hebben we ook nog de bijl en de bijl is... En als laatste is de bijl ook een heel hoop veranderd, want deze had vroeger een damage van 11 en een speed van 0.85, maar deze heeft nu een damage van 10 en een speed van 1. Dat betekent dus dat deze iets sneller is geworden, maar de damage is wel verminderd. Dat betekent dat het eigenlijk ongeveer hetzelfde is gebleven, maar je moet wel minder lang wachten. Oké, als volgende ben ik hier aangekomen bij de banners. Zoals de vroegere banners, en dan ga ik heel eventjes naar hier overvliegen. Dit was de vroegere recept wat je nodig had om een banner te maken. Dus dit was de vroegere banner. Zoals je kunt zien had je wol nodig, 3 hout en een ijzer en dan kreeg je eigenlijk een wit schild. Nu, dit zit dus momenteel nog altijd in Minecraft, ook al kijk je naar je inventaris bij gevecht, staat deze er niet meer bij, alleen maar shield staat hier. En toch staat hier white shield, dus als je een vroegere versie gaat, heb je nog steeds deze schilden met dit recept. Maar zoals je nu kunt zien is het recept veranderd. Namelijk is het dit geworden, je hebt hier hout overal rondom en hier ook een stukje hout, met hier dan nog het ijzer, eigenlijk wat je dus moet vasthouden. En de schilden zien er dan als volgt uit. Dus zoals dit. En zoals je kunt zien is het een beetje aangepast ten opzichte van vroeger, wat ook wel misschien chic is om te kunnen zien. Dus ook als je je schilden nu wilt kleuren, wat je als volgt moet doen is gewoon een schild nemen met een licht, met een, bijvoorbeeld een banner. Deze samen in een werkbank steken en je krijgt gewoon een groene schild, maar de banner krijg je dan ook nog terug. En dan heb je namelijk eigenlijk dus een groene banner zonder die puntjes die er van voorbij opstaan. Nu de groene schilden bedoel ik, niet de banners. De schilden zijn ook een beetje aangepast, namelijk ten opzichte van met pijl en boog. Dus als ik nu eventjes een paar skeletten neem en al deze andere spullen, ga ik jullie nog eventjes iets laten zien. Dat is namelijk als skeletten nu mij gaan aanvallen, en ik ga nu een schild nemen, ze gaan hun eigen dus aanvallen. Dus als ik nu een schild neem en ze gaan mij nu proberen te schieten, je kunt dus zien, de pijlen worden nu afgebogen. Dus vroeger gingen de pijlen eigenlijk gewoon in het bord blijven steken. Maar nu gaan de pijlen het eigenlijk gewoon afbuigen. Dat betekent dus dat ze gaan wegvliegen. Even het game mode 1, want ik vind het een beetje heel vervelend. Difficulty. Peaceful. Hoppa, daar zijn we daar ook in één keer vanaf. Dus stoem pijlen allemaal. Dus ja, dat is dus ook veranderd. Nu namelijk, als je gewoon rechtermuisknop doet, blijft het nog altijd hetzelfde dat je het schild voor je houdt. Wat er ook nog veranderd is aan een pijl en boog, is namelijk dat je kunt nu recht... naar je gezicht toeschieten. Ik weet eigenlijk niet waarom ik dat zou doen. Je kunt het ook al eerder doen. Maar wat je ook kunt doen is deze in je offhand houden. Met pijlen hier.
en je zwaard gelijkertijd. Dus ik doe nu rechtermuisknop en hup, ik kan schieten. Maar gelijkertijd kan ik ook met mijn zwaard. Dus je kunt iemand aanvallen en hup, met je zwaard terug eigenlijk raken. Dus als je iemand wilt aanvallen, hup en plotsch. Je valt een mens aan, hup, en je slaat erop los. Dus dat is wel ook een handige update, wat nu hierbij gekomen is. Oké, en voor de volgende update wat ze hebben toegevoegd, moet ik eventjes uit mijn Minecraft-wereld gaan. En moet ik eventjes terug naar singleplayer gaan. Dan ga je naar wereld creëren, en hier zijn namelijk nieuwe dingen. Dus wat ik ga doen, is ik ga nu naar hardcore modus, en ik ga op wereld creëren. Ik heb de naam van de titel niet veranderd, maakt niet uit. Maar hier, dit is dus ook namelijk veranderd. Nu, ik speel niet heel veel op hardcore modus, omdat ik dat gewoon niet fijn vind eigenlijk. En ook wat er veranderd is, is het laat gedeelte. Dat is namelijk ook een beetje aangepast. Het gaat normaal gezien nu wat sneller vooruit gaan. Ook al heb ik door dat het bij mij vrij traag gaat. Oké, ik ben dus nu aangekomen bij mijn hardcore wereld en wat er namelijk aan verandert is, zijn een paar regeltjes. Namelijk als ik nu in game mode 3 ga gaan, ga je dus ook een verschil merken. Dus, of ja, nu op het moment nog niet, maar als ik nu ga rondvliegen, ga je zien de wereld wordt volledig nog gegenereerd. Nu, dit kan nadelen hebben op een server, maar ze hebben namelijk een game rule toegevoegd. En dat is namelijk game rule spectator generator chunks. En als je deze staat normaal gezien op true, als ik deze op false zet, gaat dat betekenen dat alle mensen die in game mode 3 zijn, dat de chunks niet worden gegenereerd. Dus hoe ver ik ook maar kan vliegen, tot hier stopt het. Hier stopt het gewoon, het eindigt hier. Totdat ik het terug op true zet, dus eenmaal als ik het op true zet, gaat het terug beginnen te genereren. Hup, je ziet in één keer gaat het weer vooruit. Dus dit is misschien ook heel handig om het uit te zetten bij een server. Nu, wat een nadeel is, als je de game rule hebt aangepast en je gaat dood, blijft de game rule dus zo staan. Maar nu ga ik het jullie laten zien, dus ik ga eventjes mijn eigen vermoorden. En hier heb je een nieuwe knop bijgekregen. Vroeger kon je enkel bij hardcore mode op wereld verwijderen duwen. Maar nu bij deze nieuwe Minecraft snapshot heb je spectate world. En dan, hup, kun je in één keer gewoon gaan rondvliegen rond de wereld. En kun je bijvoorbeeld op een server, als er vrienden van jou aan het spelen zijn, mee rond gaan kijken zonder dat ze jou zien. Maar dat heb je dus nu als nieuwe functie in een hardcore wereld. Oké, en dan is er ook nog iets veranderd, namelijk bij een nieuwe wereld. Als je naar een nieuwe wereld gaat en je gaat naar bijvoorbeeld spelmodus creative, maar je doet dan hier op wereld creative, meer wereldinstellingen, bij de wereldtype, bij supervlak aanpassen, is iets nieuws bij de schablonen gekomen. En hier zie je het, de void. En dit hier hou ik echt van. Dit vind ik echt fijn dat ze dit uiteindelijk hebben toegevoegd. Dit is namelijk Minecraft Air 127. Dat betekent dus dat je niet zelf meer moet typen om gewoon een luchtwereld te krijgen. Het zit als schabloon erbij. Nu, als ik deze even ga genereren, gaat er toch nog iets anders gaan bijkomen. En je moet niet denken, de void, dat is enkel maar een lege wereld. Het is ook... Dat zie ik nu pas. Het is maar een lege wereld. Nee, je ziet dus dit. Je krijgt één platform en de rest is leeg. En dat is dus heel handig voor je Minecraft-wereld. Het zorgt er ook voor dat je amper je frames gaat verliezen en dat je ook nog heel veel dingen kunt gaan doen. Nu, wat er ook op deze void eigenlijk namelijk is, deze nieuwe super flat wereld, is namelijk dat er geen monsters op spawnen. Ook in welke modus je difficulty je maar staat, hier kunnen geen één monster spawnen. Ook is het blijkbaar, want ik heb het nog niet echt goed gemerkt, het gras moet hier blijkbaar veel groener zijn dan op een gewone Minecraft wereld. Dus hier is het gras blijkbaar ook nog groener. Wat dan ook is, is namelijk het lava en het water blijven gewoon in de void, zoals hetzelfde. Dat is maar slim om dat kort bij te zetten. Blijft het lava en het water gewoon vloeien zoals in een echte wereld. Dus dat is misschien ook handig om te weten. Wat ook is, is namelijk dat er geen regen kan vallen. Dus als ik nu eventjes verder rein doe, je gaat het zien. De lucht gaat veranderen naar donkere lucht. En er valt gewoon geen regen. Dit is heel handig. Echt waar, het regent gewoon niet. En wat er ook nog bij is, namelijk sneeuwgolems. Als je sneeuwgolems gaat maken, gaan deze dus niet meer doodgaan van de zon. Dus we gaan eventjes wat sneeuw pakken en een pompoen. Hoppa, en je kunt dus zien, de sneeuwgolem leeft dus gewoon hier lekker vredig. Kan hier vredig rondwandelen, ook al staat de zon gewoon in de lucht. Dat betekent dus misschien voor mensen die graag willen snowgolems willen gaan gebruiken zeker. Wat er ook nog aan veranderd is, is namelijk als je je eigen een effect geeft. Ik ga mijn eigen een effect geven van night vision en 100. En night vision effect is... Oh, dang it.
Voor de mensen die afvragen waarom ik er toe achter zet, dat is namelijk om, om die bolletjes rondom jou niet meer te krijgen. Dat is heel vervelend. Dus dat is dus ook veranderd. Night Vision heeft eigenlijk niet zoveel effect zoals je kunt zien. Je ziet, Night Vision heeft een ander soort effect. Ik vind het wel vrij chic eigenlijk. Dat is wel chic, zo de helft tatten. Maar ja, dat zijn dus alle dingen die veranderd zijn in deze Minecraft 15W37A. Voor de rest is er niet veel veranderd, zo denk ik. Ja, dat is allemaal net hetzelfde, alleen dat hier nog altijd edit staat. Maar voor de rest is er niets veranderd. Dus dit was weer de video van vandaag. Dus ik hoop dat jullie dit een fijne video vonden. Gelieve dan een blauw duimpje omhoog te doen. Moesten er toch nog dingen zijn die ik ben vergeten, komen die sowieso hieronder bij te staan. Moesten er nog meer snapshots bij komen, ga ik sowieso deze uitleggen, sowieso. En voor de mensen die meer van deze snapshots gedoe willen, gelieve dan een blauw duimpje omhoog te doen. Mijn naam is Jens en ik zie jullie bij de volgende video.